U bent weer als eerste, hè? Weer ja, voor al. Meneer Brownlee. Ja, net voor hem. Nou, dat was een leuke tocht. Want hier komt meneer Brownlee achter u. Ja, weet ik heb hem gezien. Ik ben al een klein stukje verkeerd gereden op het laatst bij de Waalbrug. Dat was wat nieuws. Nou ja, goed. En toen heeft hij mij een stukje ingehaald. Het laatste stukje heb ik hem weer ingehaald. Dus hij haalt u nu ook bijna in. Ja, goed, dat is dan. Dan mag het zijn winst zijn. Maar dat maakt voor mij niet uit. Ik doe het even voor u. En dan ligt aan hoe sportief hij is. It's a rivalry every year between the two of you, isn't it? This year I didn't see him at all. I think he got lost quite near the end. So I just saw him about a kilometer away. De vijfde keer hè, dat u hem per rolstoel aflegt. Ja, dit is voor mij de vijfde keer. Ja, inderdaad. Ja, eigenlijk een klein jubileumpje, kun je wel zeggen. En u was Simon Brownlee net voor, net als vorig jaar. Ja, ik was hem voor. Ik heb hem in het begin heeft hij mij hier op de Waalbrug ingehaald. Na de Waalbrug heb ik hem weer ingehaald. Nou ja, goed, en hier bij de verkeerslichten moet je wachten, hè, want er wordt niet dit geregeld. En toen haalde hij mij ook in. Maar hij was zo sportief om gewoon achter te blijven. Normally when you finish you go back about 5 kilometers to pick up your dad. Yeah, my dad's not here this year. So this year I won't go back. The last 2 years he walked as well. Why is your dad not here? He's a little bit old, so he's a little bit not quite feeling up to it this year. Maybe next year.